Goedenavond, als het goed is, zijn we live. Welkom allemaal bij deze avond over pijnlijke, maar toch rechtvaardige verdelingen van de lasten van het klimaatbeleid. Ik ben Victor Toom en namens PIJ25 en de Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid heet ik u allen van harte welkom. Deze avond is georganiseerd in het kader van ons WRR-project over mogelijke rechtvaardige verdelingen van de lasten van het klimaatbeleid. Vanwege de coronaproblematiek en de aangescherpte regels hebben we helaas het programma moeten aanpassen. Zo bent u niet bij ons in de zaal, helaas, maar kijkt u thuis. En met het oog op het turen naar scherm hebben we het programma ook wat ingekort. En dat betekent dat we waarschijnlijk zo rond 9:10 gaan eindigen vandaag. Maar hoe dan ook, dank voor uw aanwezigheid bij dit debat over klimaatrechtvaardigheid omtrent verdelingsvraagstukken in het klimaatbeleid. Verdelingsvraagstukken in het klimaatbeleid zijn een actueel thema, dat weten we allemaal, denk ik. Zo is niet alleen de klimaattop in Glasgow net afgelopen, maar wordt ook steeds duidelijker dat er een enorme opgave is met betrekking tot de klimaatverandering. Denk aan het versterken van de dijken, het aanpassen van de stad met het oog op de verwachte hitte. Of aan de opdracht om onze broeikasgassen te verminderen, of de uitstoot daarvan in ieder geval. En die opgave kost veel geld. Schattingen over de benodigde investeringen rondom het Nederlands klimaatbeleid beginnen bij ongeveer 2 miljard euro per jaar en lopen op tot een veelvoud daarvan. Dit hangt natuurlijk wel af van de vraag hoe je investeringen rondom het klimaat definieert. Maar hoe dan ook, die investeringen moeten opgebracht worden door huishoudens en bedrijven en daarbij zijn natuurlijk allerlei tegengestelde belangen in het geding. Ter illustratie een voorbeeld over de energietransitie. Terwijl burgers hun energierekening moeten kunnen blijven betalen, is het voor het bedrijfsleven van belang dat ze kunnen blijven concurreren met het buitenland. En tegelijkertijd is het voor Nederland en haar bewoners van belang dat die bedrijven bijvoorbeeld voor werkgelegenheid zorgen. Toch zullen we met z'n allen moeten voldoen aan de afspraken, bijvoorbeeld met betrekking tot de reductie van de uitstoot van broeikasgassen in 2030 en 2050. Dan komt al snel de vraag naar voren, op welke manier worden de lasten die voortvloeien uit het klimaatbeleid verdeeld over burgers en bedrijven? Hoe vindt de herverdeling van financiële middelen plaats? Moet de vervuiler betalen? En wordt de bekostiging van de energietransitie dan voornamelijk betaald door de grote uitstoters? Hè? Denk aan de industrie of aan elektriciteitsbedrijven. Of vragen we van iedereen, burgers en bedrijven, een gelijke bijdrage aan de bekostiging van de energietransitie, omdat het ons uiteindelijk allemaal aangaat. Voor beide oplossingen zijn rechtvaardige argumenten aan te dragen, maar de weging daarvan is uiteindelijk aan de politiek. De uitdagingen van het klimaatbeleid zijn dus naast een zeer technische, ook politieke en maatschappelijke vraagstukken. Vanavond hebben we 3 deskundigen te gast, die ieder vanuit hun eigen perspectief reflecteren op deze problematiek. Gegeven hun werk hebben ze specifieke expertise over het vraagstuk van rechtvaardigheid en het klimaatbeleid. Ik introduceer zo direct de sprekers kort en stel ze vervolgens de vraag: wat is het meest onrechtvaardige voorbeeld dat je met je werk bent tegengekomen met betrekking tot het klimaatbeleid? Onze eerste spreker is Mark Davidsen. Mark is hoogleraar filosofie van duurzaamheid en milieu aan de Radboud Universiteit en auteur van de onlangs gepubliceerde WRR Working Paper Verdelende rechtvaardigheid in het klimaatbeleid. Deze publicatie is te vinden op de website van de WRR. Mark, wat fijn dat je er bent vanavond en hartelijk dank voor je bijdrage. Zou je kort willen vertellen wat jou betreft het meest onrechtvaardige voorbeeld is dat je met je werk bent tegengekomen met betrekking tot klimaatbeleid? Een van de meest onrechtvaardige voorbeelden die diende zich een paar dagen geleden aan bij de afsluiting van de klimaattop in Glasgow. Een van die onderdelen van het slotakkoord was de uitfasering van kolen mondiaal. En op het laatste moment zwakte onder invloed van India dat akkoord een beetje af. Dat het niet helemaal uitgefaseerd zou worden, maar verminderd. En daar was het Westen toch wat boos over, dat India op de rem ging staan. Maar die boosheid vind ik bijzonder onrechtvaardig. Want er wordt gevraagd van een land wat per inwoner veel armer is dan de rijkere landen, wat ook veel minder heeft uitgestoten dan de rijkere landen,
wordt gevraagd dat ze eigenlijk dezelfde inspanningen plegen. En dat lijkt me een goed voorbeeld van een behoorlijke onrechtvaardigheid. Dankjewel, Mark. Onze tweede spreker is Koen Straver. Koen heeft een sociaal-wetenschappelijke achtergrond en werkt sinds 2018 bij TNO. Hij richt zich op de oplossingen voor energiearmoede, waarbij rechtvaardigheid en burgerparticipatie belangrijke onderdelen zijn. Koen, ook jij van harte welkom bij dit programma en dank voor je bijdrage aan het programma, aan de avond. Welk klimaatvoorbeeld wil jij met ons delen, waarvan je vindt dat het onrechtvaardig is? Excuus, ik was even heen en weer aan het rennen. Tijdens van kinderbedtijd, excuus. Een van de voorbeelden die ik in mijn werk tegenkom is het voorbeeld van een alleenstaande moeder die door haar hogere energiekosten na een schuldsaneringstraject nu toch weer in de schulden is gekomen. En dat staat wat mij betreft in contrast met vrienden om mij heen die ik spreek en die zeggen dat ze er op vooruit gaan door de maatregelen die getroffen zijn aan de hand van de energiecrisis. Oké, dankjewel Koen. En dan verwelkomen we nu onze derde spreker van vanavond. Yogita Gupta is onder andere hoogleraar Milieu en Ontwikkeling in het Mondiale Zuiden en ook faculteitshoogleraar hier aan de Universiteit van Amsterdam. Yogita heeft eerder dit jaar een grote IRC-beurs toegekend gekregen en heeft een enorme staat van dienst, daar waar het gaat om klimaatvraagstukken. Daarom ook aan jou de vraag wat het meest onrechtvaardig of schrijnende voorbeeld is rondom de klimaatproblematiek die jij bent tegengekomen in jouw carrière. En Yogita, je spreekt Nederlands, maar als je liever in Engels spreekt, dan is dat natuurlijk prima. Ik doe dit in Nederlands. Het meeste onrechtvaardige aspect op nationaal niveau is dat ondanks de leiderschap van de Nederlandse regering eind jaren 90 opeenvolgende regeringen er niet in zijn geslaagd een lange termijn strategie te maken voor de uitfasering van fossiele brandstoffen in Nederland. En dit leidt tot veel hogere kosten voor investeerders, producenten en consumenten nu. En een paar weken geleden hebben wij onze eigen gemeente gebeld om te vragen van wat zijn hun plannen om van de gas af te komen. En dus ze zijn nog voor de komende 10 jaar. En dus wat je ziet is dat de staat, de regering, de gemeentes, die zijn het allemaal naar de toekomst aan het verschuiven. En dat vind ik erg problematisch. Dankjewel, Yogita. Nogmaals dank aan het panel, aan Mark, Koen en Yogita, dat jullie vanavond jullie medewerking geven aan dit programma. Daar zijn we zeer dankbaar voor. Goed, dan gaan we door naar een eerste korte presentatie van Mark Davidson. Mark heeft een paper geschreven voor ons, voor de WRR, over verdelende rechtvaardigheid in het klimaatbeleid. En we hebben Mark gevraagd om deze paper kort toe te lichten in ongeveer 10 minuten. Dus we gaan nu ongeveer 10 minuten naar Mark luisteren en kijken. Zekend, dank je. Goed, wat ik heb gedaan is geprobeerd in een behoorlijk ingewikkeld vraagstuk. Want het is niet alleen maar van ja, wat is nou rechtvaardig in het klimaatbeleid. Klimaatbeleid heeft allerlei aspecten. Om daar helderheid in te geven, wat structuur. En natuurlijk ook om te laten zien dat je toch verschillende opvattingen kan hebben ten aanzien van het vraagstuk. En dat is eigenlijk wat de filosofie en de politieke filosofie heeft te bieden op dat vlak. Kijk, geen ingenieur, geen econoom en geen natuurwetenschapper, klimaatwetenschapper kan vertellen wat een rechtvaardige verdeling is van de kosten van klimaatbeleid. Dat is echt een ethisch-politiek vraagstuk. En de ethiek en de politieke filosofie, die hebben daar geen pasklare antwoorden op. Maar wat ze wel kunnen doen is helderheid scheppen, de vragen heel helder definiëren en blootleggen waarom mensen daar verschillende opvattingen over hebben. En door die waarden aan de oppervlakte te brengen, hoop je in ieder geval dat het debat wordt verhelderd. Dat mensen minder langs elkaar heen praten in het debat. En wellicht zelfs dat mensen wat meer begrip voor elkaar krijgen.
Dus dat is wat ik heb geprobeerd te doen in dat onderzoek. Nou, het is niet een heel lijvig rapport geworden, maar toch wel een beetje. En de WER heeft geprobeerd om dat toch in één infographic te vatten. Een mooie infographic geworden. Maar gezien de complexiteit ervan zal ik toch wat woorden nemen om die uit te leggen. Want die vatten samen hoe ik dat heb geanalyseerd. Even kijken of ik die beeld kan krijgen. Ja, deze slide is nu te zien voor iedereen. Goed, ik loop daar doorheen, want dit geeft eigenlijk die analyse aan. Allereerst in die analyse heb ik geprobeerd uit elkaar te trekken wat voor verschillende verdelingsvraagstukken er nou zijn in het klimaatbeleid. Drie daarvan zijn vrij recht toe recht aan. Ten eerste is er de vraag van hoe gaan wij de kosten van het verminderen van klimaatverandering rechtvaardig verdelen. Dat wordt ook wel de kosten van mitigatie genoemd. Wie betaalt voor het neerzetten van windmolens? Of wie betaalt voor het isoleren van woningen? Het zijn allemaal maatregelen waarmee je klimaatverandering probeert te voorkomen. Maar niet alle klimaatverandering kunnen we ook meer voorkomen. We zullen ons ook enigszins moeten aanpassen. We zullen onze dijken moeten verhogen. Misschien een ander type landbouw. En dat soort kosten, kosten van aanpassing, adaptatie, die moeten ook over de samenleving worden verdeeld. Dus wie betaalt dat nou, een hogere dijk? En zelfs als we klimaatverandering voorkomen en ons aanpassen, zal er toch nog steeds enige schade optreden, zelfs in het meest optimistische scenario. En ook daar is de vraag van wie draait daarvoor op? Hopelijk blijft het beperkt tot ondergelopen kelders. Wie vergoedt dat? Wie moet die kosten dragen? Dat zijn de drie meest simpele verdelingsvraagstukken. Maar er is een vierde verdelingsvraagstuk wat de discussie, de gangbare discussie, veel minder aan bod komt. Maar eigenlijk minstens zo'n belangrijk probleem is en wellicht zelfs een belangrijker vraagstuk. Dat is namelijk dat de mondiale klimaatakkoorden en ook de doelen die Nederland zich stelt niet betekenen dat we morgen terug moeten naar nul emissies. Het streven is op dit moment in 2050 alle schadelijke emissies terug te dringen. Maar dat betekent dus dat we tot die tijd nog steeds een bepaalde ruimte hebben. Een ruimte om fossiele brandstoffen te gebruiken, om broeikasgassen uit te stoten. En dat levert, denk ik, een van de belangrijkste verdelingsvraagstukken op. Wie heeft er nog recht om nog uit te stoten binnen die ruimte? Hoe verdeel je dat? Wie mag nog wat uitstoten in dat afnemende pad naar nul emissies? Dat zijn de vier verdelingsvraagstukken. Vervolgens heb ik gekeken vanuit ethische en politiek-filosofische richting, hoe je daar tegenaan kan kijken. Daar ben ik begonnen met twee hoofdstromingen in de ethiek. Er zijn er natuurlijk meer, maar dit zijn de meest relevante voor dit vraagstuk. Deontologie en consequentialisme. Consequentialisme, ik begin bij deontologie. Deontologie, kort samengevat, is gebaseerd op het idee van dat mensen rechten en plichten hebben. Je kan daar een onderscheid in maken. Negatieve plichten. Plichten dat mensen iets niet doen. De plicht dat je iemand anders niet schaadt. Niet van iemand steelt. Etcetera. Maar je hebt ook positieve plichten. En dat zijn plichten om juist iemand te helpen. In geval van nood. Dus dat zijn plichten om iets juist wel te doen. Dus in deontologie heb je positieve plichten, negatieve plichten. Naast die theorie heb je consequentialisme. Dat kijkt niet naar plichten, maar dat kijkt enkel naar de uitkomsten van je handelingen. En de eenvoudigste vorm daarvan is het utilitarisme, dat simpelweg stelt: wat goed is, is dat wat het geluk op de wereld vergroot. Vanuit die morele theorieën je heel
kort door de bocht drie belangrijke politieke stromingen onderscheiden. De eerste stroming is het libertarisme. En het libertarisme is gecentreerd rond het idee dat de enige taak van de overheid is om te zorgen dat mensen zich aan negatieve plichten houden. Dat ze elkaar niet schaden, zo gezegd. Maar je hebt ook een stroming die zegt dat de overheid ook een hele belangrijke rol heeft bij positieve plichten. Dat de overheid ook een taak heeft om mensen in nood te helpen. Dat is het liberaal egalitarisme. Ten slotte heb je het utilitarisme. Ook voor mij is dat woord soms lastig om uit te spreken. En dat is simpelweg de theorie die zegt dat de samenleving zo moet worden vormgegeven, dat de overheid het beleid zo moet vormgeven, dat het grootste geluk voor alle betrokkenen tot stand komt. De grootste het grootste welzijn, het grootste nut. Vanuit die drie politieke theorieën heb ik gekeken naar die verdelingsvraagstukken. Daarbij moet er worden opgemerkt dat liberaal egalitarisme, het utilitarisme, voor dit onderwerp niet zo'n groot verschil uitmaken. Want liberaal egalitarisme vindt dat je de minder bedeelden in de samenleving moet helpen. En het utilitarisme wilde wel het welzijn vergroten. Maar omdat als je welvaart herverdeelt, algemeen wordt aangenomen dat het geluk van een rijk iemand minder afneemt dan het geluk van een arm iemand toeneemt, is ook het utilitarisme voor dezelfde herverdeling als het liberaal egalitarisme. Nou, dit dan even heel kort in de bocht, in enkele minuten, die politiek-filosofische stromingen. Nou, wat betekent dat nou voor deze verdelingsvraagstukken? Allereerst dat koolstofbudget. Ook de reden waarom ik dat wellicht het belangrijkste onderwerp vind, is omdat het geld uitgedrukt de komende jaren om het grootste verdelingsvraagstuk gaat. Het gaat om de meeste miljarden per jaar, om het zo maar uit te drukken. Dat bepaalt, klimaatbeleid, dat doe je echt voor de lange termijn. Je moet de problemen op de langere termijn voorkomen. Dit is op dit moment een van de grootste vraagstukken. Nou, het libertarisme heeft op dat vraagstuk van hoe moet je nou die ruimte die er nog is verdelen, heeft het libertarisme eigenlijk twee antwoorden. Twee hele verschillende antwoorden. Het ene antwoord is dat naarmate je meer hebt uitgestoten in het verleden, naarmate je al meer hebt bijgedragen aan klimaatverandering, meer broeikasgas hebt uitgestoten, dat betekent eigenlijk dat je ook nu meer recht hebt. Dat zijn zeg maar verworven rechten. Voor veel mensen is het heel contra-intuïtief, maar toch heel veel in het recht is erop gebaseerd. Dat het feit dat je in het verleden al uitstoten, je ook rechtmatige verwachtingen hebt gegeven voor de toekomst. Maar er zijn ook andere libertairen, eveneens libertairen, die zeggen, nee, dat is onzin. Dat koolstofbudget, die ruimte die er nog is, is helemaal door niemand gemaakt. Dat is een natuurlijke hulpbron. En puur het feit dat jij eerder daarvan gebruik maakte dan iemand anders, is geen legitimatie om daar nu meer aanspraak op te maken. De enige rechtvaardige verdeling is volledig gelijk per hoofd van de bevolking. Niemand kan daar meer aanspraak op maken dan ander. Dus dat is het tweede belangrijke verdelingsprincipe. Liberaal egalitaire en utilitaire, die zijn het meest, hecht het meeste belang aan het verbeteren van de positie van de minst bedeelden. Die zullen dus ook koolstofbudget vooral daarvoor inzetten. Die gaan zelfs nog verder dan gelijk per capita. Die zullen de waarde van dat wat er nog te verdelen is, vooral ten gunste van de minst bedeelden inzetten. Goed, dus dat zijn drie principes gekoppeld aan het koolstofbudget. Mitigatie, dus het vermijden van klimaatverandering, dus het verminderen van je uitstoot. Daarvan zegt het libertarisme,
van nou ja, als je eenmaal je recht hebt ontvangen om uit te stoten en je moet toch minder uitstoten, dan is dat je eigen verantwoordelijkheid. De vervuiler betaalt. Het is de vervuiler die zelfs emissies moet reduceren. Libertarisme is verbonden met het idee dat de vervuiler betaalt. Degene die emissies moet reduceren betaalt daarvoor. Liberaal, egalitaire en utilitaire vinden dat ook in zekere zin, maar die vinden ook dat als je toch minder middelen tot je beschikking hebt om je emissies te reduceren, om wat aan klimaatbeleid te doen, dat de sterkste schouders de zwaarste lasten moeten dragen. Dus dat de lasten van de schouders worden gehaald van de minst bedeelden. Dus enigszins de vervuiler betaalt, maar toch ook heel erg de sterkste schouders zwaarste lasten dragen. Nou, ten slotte adaptatie en klimaatschade. Daarvan zeggen de libertairen, in principe moet dat op de veroorzaker worden verhaald. Ook in zekere zin de vervuiler betaald. Maar dat is in de meeste gevallen vrijwel onmogelijk. Zeker in het geval van Nederland is het moeilijk om schade te verhalen op het hele buitenland. En vaak zijn zelfs nog degenen die het veroorzaakt hebben inmiddels zelfs overleden. Omdat die emissies al honderden jaren worden uitgestoten. Een libertair zegt dan, nou ja, als die kosten niet kunnen worden verhaald, dan zou je ze toch zelf moeten dragen om dijken te bouwen of die klimaatschade te dragen. Nou, liberaal, egalitaire en utilitaristen, die zeggen daarbij wederom van nee, die kosten moeten toch wederom verdeeld worden, op een rechtvaardige wijze worden verdeeld, waarbij de sterkste schouders de zwaarste lasten dragen. Dus dit is in Jan een notendop het rapport, 4 verdelingsvraagstukken. En op basis van een aantal morele theorieën en politiek-filosofische stromingen is er geprobeerd om verdelingsprincipes te verhelderen, uit elkaar te halen en ook te laten zien op welk vraagstuk die principes van toepassing zijn. Ik denk dat ik het hier dan even bij laat, Victor. Oké, Mark. Dank je wel. Het is complexe materie, maar ik vind dat je het heel duidelijk uitlegt. En wat ik zo mooi vind aan jouw studie is dat je eigenlijk laat zien dat afhankelijk van welk verdelingsprincipe je kiest, er een totaal, op een totaal andere manier zeg maar, die verdeling tot stand wordt gebracht. En in hun eigen context, hè, de gesitueerdheid van zo'n principe, is dan vanuit dat idee, vanuit die filosofie of die theorie, is het dan ook eerlijk of in ieder geval te rechtvaardigen. Zelfs als het intuïtief heel onrechtvaardig is, hè, want dat is natuurlijk met het grandfathering. Ik heb in het verleden al heel veel uitgestoten en ik mag dus nog meer uitstoten ten koste eigenlijk van anderen, hè, of andere landen, ook met het voorbeeld dat je net gaf. Dus dank voor deze uiteenzetting. Ik heb 2 vragen en mijn eerste vraag is van, je hebt nu dit bekeken vanuit als filosoof. Hè? Je hebt het heel systematisch aangepakt. En in die zin raad ik ook iedereen aan om de paper te lezen, omdat het daar heel systematisch in neergezet wordt. Maar wat vind je nou zelf eigenlijk? Ja, nee, leuke vraag. Trouwens, ik gaf al een hint helemaal aan het begin toen je vroeg wat ik onrechtvaardig vond. En dat was dat voorbeeld van dat het Westen India verwijt dat het niet even snel emissies reduceert als de rest van de wereld. De opvatting die het Westen daarbij hanteert, komt overeen met het idee van grandfathering. Van het Westen heeft al veel uitgestoten, heeft een bepaalde claim op die ruimte. Dus vandaar dat het Westen het recht heeft om diezelfde ruimte in bezit te houden. En India, die veel minder heeft uitgestoten, moet nu maar even snel emissies reduceren. Ik vind dat zelf nogal onrechtvaardig, omdat ik in dat schema zelf meer toch neig naar dat liberaal-egalitaire gedachtegoed. De reden waarom mensen... Kijk, natuurlijk zijn mensen verantwoordelijk
in een bepaalde mate verantwoordelijk voor de positie waarin ze zichzelf bevinden. Mensen hebben de mogelijkheid om hun situatie te verbeteren. Maar er is ook een heel groot element van puur geluk. De talenten waarmee je wordt geboren, de plaats waar je wordt geboren, de wieg waarin je terechtkomt, wat bepaalt hoe goed jij het doet. Het is niet alleen maar je eigen inzet. En vandaar dat ik dat idee van dat de sterkste schouders de zwaarste lasten dragen een heel rechtvaardig principe vind. En vanuit dat is eigenlijk de bril waardoor ik naar deze verdelingsvraagstukken kijk. En het roept natuurlijk nog een tweede vraag op, hè? Want wat wij proberen als met onze projectgroep over het klimaatbeleid bij de WRR is juist het soort van argumentatie dat je kan gebruiken om rondom beslissingen van het klimaatbeleid om die breder te trekken. Maar ben je niet bang dat met deze analyse zoals jij hem nu presenteert dat politici gaan shoppen, zeg maar, dat ze zeggen van nou, ik ben nu eenmaal liberaal, dus ik kies voor dit principe. Van, hè, dus dat die afweging niet versmalt raakt in plaats van dat je hem gaat verbreden. Nee, het valt. Het is geen receptenboek op zich. Het valt te verwachten dat verschillende partijen je daar anders in zullen staan. Nou is het niet zo dat politieke partijen één op één het zijn te vereenzelvigen met een bepaalde politieke theorie die ik heb aangegeven. In Nederland, hoe verschillend we de partijen ook vinden vanuit ons gezichtspunt, eigenlijk hebben ze toch behoorlijk wat overeenkomsten. Alle partijen in Nederland delen toch in bepaalde mate bepaalde liberaal-egalitaire denkbeelden. In de zin van dat er geen partij is die zal zeggen dat de overheid geen enkele taak heeft om mensen in nood te helpen. Dus partijen verschillen in die zin dat het is een spectrum. De VVD neigt iets meer richting het libertaire gedachtegoed dan de Partij van de Arbeid, om het zo maar uit te drukken, of de SP. Dus je zou dat kunnen zeggen op het links-rechts spectrum. Maar, dus ik kan me voorstellen dat de VVD wellicht iets meer inspiratie zal halen uit de libertaire principes. En Partij van de Arbeid, GroenLinks, iets meer het liberaal-egalitaire principes. Maar ja, de hoop is vooral dat als men bepaalde standpunten inneemt, dat deze analyse in ieder geval die standpunten wat kan verhelderen en op tafel kan krijgen waarom bepaalde standpunten worden ingenomen. Wat voor fundamentele waarden daaraan ten grondslag liggen. Ja, we kunnen het hier nog heel lang over hebben. Wellicht dat we zo nog wat ruimte hebben in het panel om hier verder over te gaan. Maar met het oog op de tijd wil ik verder gaan naar Koen. Koen, ik hoop van. Koen was net even op zwart. Koen is vandaag alleen thuis met zijn kind. En het kind gaf net wat problemen, geloof ik, rondom het slapen. Dus hij moest even weg. Maar als het goed is, is het nu even rustig. Dus na deze inleiding op de filosofische studie van Mark over de mogelijke manier om tot een rechtvaardige verdeling van de lasten van het klimaatbeleid te komen, gaan we nu bekijken of en zo ja hoe die rechtvaardigheid bereikbaar is in een actueel probleem, energiearmoede. Hè? Vandaag was het weer in het nieuws dat de energieprijzen aan het stijgen zijn. Daarvoor hebben we Koen Straven van TNO gevraagd over dit onderwerp een korte opening statement voor te bereiden. En voor de mensen thuis, van als jullie een vraag hebben, stel die vooral in de Q&A-functie. Die zit volgens mij rechtsonder. En dan proberen we die zo straks voor te leggen aan Koen. Koen, ga je gang. Dankjewel, Victor. En ook dankjewel, Mark, voor dit inderdaad hele heldere en constructieve verhaal ook. Ik hoop dat ik daar iets aan kan bijdragen op een net andere manier wellicht. En ik hoop dat dat ook samen kan komen op een bepaald moment. Over energiearmoede in Nederland iets te zeggen, denk ik dat het goed is om te beginnen met het begrip van energierechtvaardigheid. Met name ook omdat wij dat steeds meer proberen te gebruiken als theorie of als denkkader. Om te kijken naar energiebeleid.
En energierechtvaardigheid is eigenlijk een soort afgeleide van, of energy justice, het is een soort afgeleide van environmental justice, wat in de jaren 70 is ontstaan. En energy justice bestaat eigenlijk uit drie elementen. Het gaat over distributieve rechtvaardigheid, dus zijn de lasten en lusten van de uitkomst van beleid of van een project eerlijk verdeeld. Het gaat over procedurele rechtvaardigheid, dus hebben mensen op tijd en op de juiste manier een stem gekregen in de beslissing die tot stand is gekomen. En het gaat ook over de rechtvaardigheid door erkenning. Dus is het zo dat er ruimte is en erkenning is voor bepaalde problematiek die wellicht bij een oplossing past of daar zelfs door komt, of een gevolg is van. En is daar een oplossing voor of niet? Nou, die drie tenets die zijn eigenlijk een soort van raamwerk waarin je beleid dus kunt framen, in hoeverre dat op die tenets scoort, zou je bijna kunnen zeggen. En een van de artikelen die binnen die literatuurstroming, die stelt ook dat je zou kunnen kijken naar een specifieke volgorde van die verschillende soorten rechtvaardigheid. Namelijk dat je inderdaad eerst gaat kijken naar wat zijn die verschillende uitkomsten, wat zijn die lusten en lasten. Dat je daarna gaat kijken of er erkenning is voor bepaalde problematiek. En dat, voor zover je het over verdelingsvraagstuk hebt, kan je dat denk ik op alle vier wel leggen. En dat je vervolgens gaat kijken hoe je procedureel het beleid dan en de uitrol van het beleid gaat inrichten. En over het algemeen hoor je, als dit begrip wordt gebruikt, zeker over, we moeten de lusten en lasten eerlijk verdelen, de procedures moeten goed zijn ingericht, maar het stuk erkenning wordt vaak of niet gebruikt, of pas achteraf. En het achteraf, daar wil ik graag een voorbeeld van geven als je het over energiearmoede hebt. Ik ben heel blij dat Mark ook energiearmoede noemt. En het is denk ik ook een ook al is het dan maar, als we het hebben over Nederland en energiearmoede, maar een klein onderdeel van de verschillende verdelingsvraagstukken. Ik denk dat het met name te maken heeft met mitigatie en wellicht ook wel met koolstofbudget, als je het even binnen Nederland houdt, waar ik veel van mijn werk doe. Bij energiearmoede hebben we het traditioneel vaak over dat je meer dan 10% van je inkomen uitgeeft aan energie. Daar wordt zowel in Nederland als in Europa toch iets meer van afgestapt. En er wordt toch meer gekeken naar ook andere aspecten van energiearmoede. Het gaat dan met name dus ook over in wat voor huis woon je. Dus woon je in een goed geïsoleerd huis of juist niet. Want dat beperkt je in bepaalde... dat kan je in een aantal maten heel erg beperken natuurlijk. Of het zorgt ervoor dat je juist veel energie moet gebruiken als je in een laag label energie woning zit. Maar het gaat ook over wat je binnen armoede vaak hoort over capabilities approach. Dus het gaat ook over wordt beperkt in je dagelijks energie. Als het gaat over, kun je mensen uitnodigen of laaglabel huis woont. En het gaat dus ook over meedoen. Als je het hebt over juist. Mark, je bent bevroren bij ons in beeld. En we horen je ook niet. Wat is wijsheid hier? Gericht, zal ik maar even noemen. Excuus, wat is er? Je bent een tijdje bevroren geweest. Dus je verbinding is even slecht. En waar was ik gebleven? Of wat was het laatste wat je hoorde? Bij de capabilities van dat die beperkt zijn van huishoudens. Ja, dus als je het hebt over energiearmoede dan en over armoede, steeds meer gesproken over de capabilities. Dus over in hoeverre heb je de mogelijkheid om mee te kunnen doen in de energietransitie. Ben ik nog goed te verstaan? Is dat
Ja, ja, okay. Mijn advies is, hou het kort. Dus als je dan weer wegvalt, dan ben je hopelijk al klaar. Oké, dan doen we het zo. Het klimaatakkoord is wat mij betreft een voorbeeld van het niet volgen van de energierechtvaardigheidsprincipes. Er worden namelijk procedures van hoe we tot die mitigatiemaatregelen komen, maar we komen er eigenlijk nu achter dat er geen erkenning is voor energiearmoede. En dat is ook specifiek niet benoemd in het klimaatakkoord. En je ziet dus dat het komt omdat men het vond als een, of men zag als een armoedebegrip en dat het een inkomensprobleem was. En dat dus die energietransitie integreert. Die zelfredzaamheid van mensen in de energietransitie schetst TNO als heel laag. Dus het potentieel aan energiearmoede is veel groter. En op het moment kan 48% niet zelf zijn woning verduurzamen en ook niet reageren op prijsprikkels. Terwijl dat nu wel overwegend het instrumentarium is. Daarmee zou je dus kunnen zeggen dat de eigen verantwoordelijkheid, of de eigen zelfredzaamheid, wat mij betreft nu leidend is in Nederland, als je het hebt over beleidsmaatregelen, en dat het dus... Ja. Koen, van, het gaat niet goed met jouw verbinding. De delingsprincipes is die ik veel in mijn werk voer. Koen, het gaat niet goed met je verbinding, dus ik ga het even stoppen. Van, misschien kun je even opnieuw inloggen of zo. Van, dan wil ik je ondertussen wel de volgende vraag meegeven om nog even op te kouwen. En dan kun je daar zo nog op reageren als je terug bent. Want je zegt eigenlijk van, het is eigen verantwoordelijkheid waar mensen mee geconfronteerd worden die in energiearmoede leven, maar ze kunnen die verantwoordelijkheid niet pakken. Klopt dat? Dan is de vraag die eraan vastzit, hoe gaan we dit oplossen? En dan wil ik nu graag door naar de volgende spreker, dat is Jojita. Even kijken hoor. Ja, Jojita hebben we gevraagd om te kijken naar verdelende rechtvaardigheid op mondiaal niveau. En wordt het mogelijk om de Nederlandse discussie te kantelen als we een internationaal of een mondiaal perspectief daarnaast gaan zetten? Daarom hebben we Jojita Gupta van de UvA gevraagd om op deze vraag te reflecteren gedurende haar opening statement. Jojita, the floor is yours. Thank you so much. So I'm going to talk about global climate justice and pick up where Mark left off to some extent. And essentially what I want to try to do is discuss with you 5 points. First, I think the refusal to discuss how emission rights are to be shared, whether it's going to be grandfathering or it's going to be per capita or some kind of compromise. This refusal has led to a lot of discomfort over the last 30 years. And this is a real problem. And what you see over here is that the later you hit a ceiling of global emissions, the quicker you have to reduce your emissions. And this basically means that the cost of phasing out fossil fuels becomes more expensive the later you start. And that is why in my opening statement, I was a bit upset with the Netherlands, because we knew and we were leaders 30 years ago, and we just let our leadership sort of slide away. And the big problem that you find, if you look at time on the x-axis and greenhouse gases on the y-axis, and you want to stabilize greenhouse gas concentrations, is that the amount of emissions you can emit every year, it decreases. So as we move towards 2030, 2040, 2050, the cake of permissible emissions that you can share between countries decreases. And this means that the conflict that Mark presented when he said that India does not want to talk about phasing out fossil fuels, that conflict will become worse and worse as we move forward into the future. And this conflict will also become worse in the Netherlands when we try to share, reach a point where we are move towards zero or net zero. So that's the first point. The second point is we've also not discussed who has got the right
to use the fossil fuels they have in their own country. So what has happened right now is if to achieve the 2-degree temperature target, we have to phase out 80% of the global, we have to leave 80% of the global fossil fuels underground, who is going to be left with this problem? Now, what you're seeing today is most industrialized countries have used their fossil fuel. The bulk of the remaining fossil fuels is in the developing countries. So in fact, if we are going to try to phase out these fossil fuels, we are asking developing countries not to use their own resources. And that is why in the Agenda 2030 discussions, they came back and they talked about permanent national sovereignty, the right to use their own natural resources. Now, if you move to the next point, in the Climate Change Convention, we've been talking about the common but differentiated responsibilities and respective capabilities principle, but we didn't really operationalize it. We didn't build on equity principles such as those in the UN Watercourses Convention and the right to development. So let me just show you that a little bit. So here you see, for example, the CBDR principle. On the left, you see responsibility. On the right, you see responsibility, the capacity to pay. And in between, you see that there are methods for sharing resources that have been developed in water law. I will come and explain that in my next sheet. But international law already provides us a number of options in relation to responsibility. So before the harm occurs, and after the harm occurs, so you have the prevention principle, the precautionary principle, due diligence, environment standards, environmental impact assessment, polluter pays, et cetera. We have a whole bunch of principles that we can implement before harm happens. That is also requires us to mitigate greenhouse gas emissions. And after the harm happens, because the harm of climate change is already happening, then you have the principles of liability, you have access to information, courts, injunctive relief, mitigation, compensation, allocation of loss, adaptation. So this is a very strong element of international water law that you must not cause harm to other countries. It also was a very important concept of international environmental law. But somehow in the last 20 years, it seems to have disappeared from the agenda, and now it has become like an ethical choice. We can move towards a different ethical principle, whereas in international law, we had already accepted the idea that you are not allowed to cause harm to other countries. From the capacity to pay perspective, there you have the story of the rich countries and the poor countries, or as has just been explained by Kuhn, the issue of energy poverty, which could be how it's applied within the Netherlands, the rich people, the poor people, the rich companies, poor companies, and so on. Here, in terms of rich, you could talk about best available technologies, best practices. You could talk about the rich helping others through capacity building, financial assistance, technology transfer, insurance. And from the perspective of the poor, you're talking about their right to develop, whether it's as an individual, as a human rights principle, or the right to develop of a state, as was initially recognized in the Climate Change Convention. You're also talking about poverty removal. You're talking about best available technologies not entailing excessive cost, a principle that could also be applied to the 48% of households in the Netherlands who don't have the ability to deal with the energy costs that come with energy transition. And of course, you might also think of some kinds of insurance policies. If you want to look at the equitable and optimal utilization criteria, for example, in water law, that's the Convention on Watercourses adopted by the United Nations, there they came up with a whole series of ideas. They said, when you divide water between countries, take the geography of the country, the hydrological system, the climatic situation, the ecological situation, the social and economic needs of the people in the country, the population that is absolutely dependent on the water, the effect of the use of the water, the existing users, and also the future users. So this is going beyond grandfathering. Can you conserve water, and what are the costs of conservation? What are the alternative available methods of reducing your use of water? And then you assign weights to these different principles in order to allocate water between countries. Now, we could have used a similar story to say, how do we allocate
the right to use the eco space or the carbon budget in Marx's language. And then you could decide how you're going to allocate this between countries. The idea that grandfathering would be allowed today is strange, because in international water law, the principle of grandfathering is actually seen as outdated. It was there in the Harmon Doctrine in the early part of the 19th century. But now, almost all water lawyers will argue that the most important customary law principles in water law is equitable sharing. And so why is it that in climate, we're having so much difficulty? Is it because climate also concerns Western countries, whereas water law was essentially much more focused on the drier areas of the world? I don't know. And also the water law treaty also talks about not causing significant harm. Why does the climate convention not have the same principle when this is such a solid principle of international law? So, from that perspective, I think that the lawyers who are arguing the water agreements are very different from the lawyers who argue the climate agreements. And obviously, the politics plays in the choice of principles in one area as opposed to in the other area. And let me come back to my last two points. So another point I want to bring up is the fact that when we talk about the energy transition and we're trying to encourage everyone to move from one system to another, what we are finding is that energy companies, when they are asked to close down, they sue governments for compensation. So they apparently lead to policy freezing, and they prevent the application of other equity principles. And this basically means that private international law or private national law is somehow more important than public law, or treating climate change as a public good, or managing the global climate as a global public good. So this is a big problem that I think stands in the way of equity, and it will be a problem in the Netherlands, it will be a problem globally, it will be a problem in developing countries. And the last point I want to bring out is, Mark began with the story about how India is talking about not trying to phase out fossil fuels. He's absolutely right. On the other hand, I can give you lots of stories about how the industrialized countries continue to use public and private money to sell, invest, and lend resources to the developing countries on fossil fuel. I could have shown you a map today, but I have not brought it, where you can see that the shareholders in African fossil fuel companies and extractive industries are mostly in other parts of the world, not in Africa. So we are the ones who are making the profit from the fossil fuel extraction in Africa. And that's probably also true in parts of Latin America and Asia. So there are many different angles to this problem. And I think that Mark was right when he said it's really complicated, and he brought up the four stories. I could add another four stories to his four stories about adaptation, carbon budget, mitigation, and I forget the fourth one, but I could add some more stories there, because it depends on how you frame the story, how you come to the story of who should pay for what. So I hope that gave you a bit of background. Dankjewel, Jojita, voor een hele korte overzicht van een enorm probleem. Hoe ik er naar luister is, we hebben dit existentieel probleem waarin we moeten wat gaan doen om de klimaatbestrijding te voorkomen, of de klimaatverandering te erg te laten zijn. En jij zegt eigenlijk van contracten en andere wetgeving staan in de weg van die, van die verandering van dit existentiële probleem. Tegelijkertijd zijn contracten zorgen wel voor stabiliteit in de samenleving. Hè? Zonder stabiliteit is het einde van de rechtsstaat, zeg maar. Dus dit is een beetje een padstelling. Heb je een idee hoe we dit kunnen oplossen? Mijn idee is dat contracten die gaan over publiek goederen, water, energie, misschien ook gezondheid, die contracten moeten toch een andere
verhaal bij krijgen. Het moet niet zo zijn dat een fossiele brandstofmaatschappij, een oliemaatschappij, kan straks zeggen tegen de regering, jij moet mij compenseren omdat je hebt de contract gestopt. En dan wij als burger gaan tegen de bedrijf en zeggen, jij moet ons compenseren omdat jij bent eigenlijk verantwoordelijk voor de uitstoot van broeikasgassen. En jij hebt de macht om dat, daarmee iets te doen. Ik vind het een heel ingewikkeld verhaal. En ik denk dat het is tijd dat de staat, niet alleen de Nederlandse staat, maar ook internationaal, we gaan echt kijken naar wat is het verschil tussen privaatrecht en publiekrecht. En hoe kunnen wij die twee bij elkaar koppelen in een manier dat zinvol is en niet staat in de weg van de energietransitie. En ik denk ook vanuit de Nederlands perspectief, wij wisten dat dit probleem er was. Waarom hebben we dan een aantal jaren geleden 4 nieuwe koolstofbedrijven opgezet? Dat was een beetje stom natuurlijk. Wij wisten dat de eind kwam. So, we hebben een aantal fouten gemaakt en ik ben een beetje bang dat de ontwikkelingslanden maken dezelfde fouten. Omdat ze zijn nu contracten aan het maken met grote oliemaatschappijen of gasmaatschappijen om juist lange termijn supply te waarborgen. Maar dan zitten ze straks ook met hetzelfde probleem als ze moeten het outfaseren. En dit probleem moeten we echt aanpakken. Ja, ik kijk even ook naar de tijd. We hebben ongeveer nog een kwartier. En Koen die viel net even weg. Hij is nu ondertussen weer terug. Ik zie ook een stabiel beeld. Ik had net een vraag aan jou gesteld, Koen. Heb je ondertussen daarover kunnen nadenken of het een goede vraag was? En of je een antwoord erop hebt? Ja, waarbij ik wel met heel veel interesse naar het verhaal van Jojita heb geluisterd. Ik vind het een heel, heel mooi beeldschetsen van de problematiek. En ook voorbeelden uit een bepaald recht waar ik niet van wist. Dus heel erg dank voor die inzichten. Ik denk dat het een goede vraag is, wel een erg grote vraag. Hoe je energiearmoede oplost. Ik zou wel willen beginnen met een invoering van een structurele monitoring als het gaat om energiearmoede. En ik zou ook wel willen kijken of je dat niet kunt doortrekken naar een structurele monitoring op de rechtvaardigheid van de energietransitie. Wellicht met de kennis en die Mark nu ons heeft gepresenteerd. Dus het meer en structureler in kaart brengen van dit soort ongelijkheden die ontstaan. Of dat nou voor burgers zijn of voor bedrijven of voor bepaalde sectoren. Dat lijkt mij heel waardevol. Als je specifiek kijkt naar energiearmoede, dan denk ik dat naast het in kaart brengen je ook goed moet kijken of je en waar je als eerst mensen in energiearmoede de huizen kunt verduurzamen. En als je kijkt naar het Fit for 55 pakket van de EU, is dat ook een van de belangrijke aspecten van de Just Transition die men wil realiseren. En is er ook specifiek aandacht voor die doelgroep. Dus wat mij betreft zie ik dat gemeenten er veel aan werken en veel aan willen doen. Ook vanuit de EU zijn er meerdere aspecten. Dus de instrumenten zijn er steeds meer voorhanden, ook voor Nederland. Dankjewel. We gaan dus zo langzamerhand naar de paneldiscussie. Ik wil ook iedereen uitnodigen die zit te kijken. Mocht je een vraag hebben, stel hem in de Q&A-functie. Het helpt dan heel erg als je de vraag gewoon kort en bondig formuleert. En als die aan iemand geadresseerd is, ook graag met wie je de vraag wil stellen. Dan gaan we zo heen. We hebben in ieder geval al één vraag binnen, dus daar hebben we zo direct nog tijd voor. Ik heb zelf ook heel veel vragen, maar ik wil eerst even de vloer geven aan Mark. Want Mark, je hebt ook de twee opening statements gehoord. Als je nou kijkt vanuit jouw eigen werk en naar de principes die je hebt omschreven en gearticuleerd in je working paper. Hoe zie je dat terugkomen in de twee verhalen die we net hebben gehoord van Koen en Jojita? Dat is moeilijk. Er is ongelooflijk veel wijsheid in deze twee presentaties nog toegevoegd. Heel veel zeer nuttige gezichtspunten. En ja, allereerst, ik vergat te zeggen, de studie die ik heb uitgevoerd had een beperkte
Heel afgebakende opdracht. Koen die maakt al het onderscheid tussen verdelende rechtvaardigheid, procedurele rechtvaardigheid en erkenning. En mijn onderzoek richtte zich expliciet op die verdelende rechtvaardigheid. Het is helemaal waar dat die andere aspecten ongelooflijk belangrijk zijn. En wellicht gewoon vooraf gaan aan het vraagstuk van die verdelende rechtvaardigheid. Dus om eerst even te komen op het punt van Koen, van de energiearmoede. Ja, helemaal waar. En ook het punt dat de overheid... Kijk, dat is ook even het voordeel van vanavond. In die studie heb ik me geprobeerd volledig neutraal problematiek te analyseren. En hier kan ik even mijn eigen politieke kleur, of nou ja, morele kleur laten zien. Dus ja, inderdaad, de samenleving is op dit moment politiek zo vormgegeven dat het erg aankomt op zelfredzaamheid en door financiële prikkels mensen bewegen te veranderen. Maar ik ben er helemaal mee eens met Koen dat dat voor bepaalde groepen helemaal niet de aangewezen methode is. Dat ik denk dat de overheid veel meer de regie moet nemen, zowel meer middelen ter beschikking moet stellen om armere huishoudens te helpen bij die transitie, energietransitie, maar ook veel meer de regie. Je kan van, zelfs van rijke huishoudens kan je al niet verwachten dat ze hun muren gaan isoleren enkel door financiële prikkels. Dat is iets wat de overheid, waar de overheid de regie moet nemen. Dus dat is mijn korte antwoord, aanvulling op de terechte punten van Koen. En ja, op de zeer vele punten van Juita kan ik onmogelijk allemaal op ingaan. Eén punt, je had het over dat Nederland de voortrekkersrol heeft laten varen. Ik zie het niet zozeer het leiderschap laten varen, maar dat er ook een beetje verschuiving in Nederland heeft plaatsgevonden op dat links-rechts spectrum van links naar rechts. Dus waar er in het verleden, denk ik, veel meer bereidheid was om te delen, om de kosten te delen met andere landen, dat men nu toch meer het rechtse verhaal ook in de onderhandelingen laat horen, waar men minder bereid is met de portemonnee op tafel te zeggen, wij willen dat de hele wereld teruggaat en wij zien ook onze verantwoordelijkheid om daar de middelen voor op tafel te leggen. En tenslotte, om het ja kort te houden, Joita die zei al van dat er misschien wel bij principes wordt geshopt. Helemaal mee eens, want in de internationale verhoudingen zijn het natuurlijk de machtsverhoudingen waar vaak de principes bij worden gekozen. Het is in het belang van de westerse landen om grandfathering als uitgangspunt te nemen voor de verdeling van verplichtingen. Maar toch even in aanvulling, dat zie je ook wel eens binnen landen, dat er verschillende principes. Brazilië hanteert verschillende principes in het internationale klimaatbeleid en de bescherming van de regenwouden. De regenwouden ziet men niet als mondiale commons, maar het klimaat wel. En dat is, nou ja, dat heeft ook met het belang wat men heeft bij een bepaald principe daarmee te maken. Dus ik laat het maar even hierbij. We hebben inmiddels ook een vraag binnen van Kees den Blanken. Die is aan Mark gesteld, maar ik wil Joita en eventueel Koen ook natuurlijk vragen om daar ook op te reageren. Dit is de vraag. Heeft naar jouw mening India ook gelijk in haar wens dat de historische emissies verrekend worden? OECD-landen hebben veel meer uitgestoten dan de niet-OECD-landen en daarom enorm veel geld verzameld. En we hebben één gezamenlijk probleem. En dan vraagt hij, redelijk toch dit mee te nemen? Ja, zal ik beginnen? Ja? Ja. Historische emissies is een heel moeilijk vraagstuk. Zelf vind ik het ietsje minder relevant, omdat als je puur al een rechtvaardige verdeling op basis van de huidige emissies hanteert, is dat al een aardverschuiving in de verdeling in de wereld en de kapitaalstromen die gaan lopen. Maar ja, inderdaad, er zijn goede morele redenen om ook nog eens de historische emissies mee te nemen, maar je haalt daar wel heel veel ingewikkelde dingen mee op de hals. Ik wil hierbij toevoegen
dat, natuurlijk is er heel veel discussie over de cumulatief en de jaarlijkse uitstoot. Maar ik denk dat het probleem is iets anders. Nederland is een piepklein land, naar mijn mening. Het is 17 miljoen mensen. Het is gewoon een dorp in India. En als wij kunnen niet in zo'n kleine gebied met zoveel geld de energietransitie niet bewerk kunnen stellen, hoe kan India dat in godsnaam doen? Die hebben helemaal niet de infrastructuur daarvoor om de transitie te bewerkstelligen. En ik had gehoopt, omdat ik ben al 30 jaar bezig in Nederland klimaat als onderzoeker. Ik had gehoopt dat wij hadden kunnen laten zien. En nu begint Koen Staven over de energiearmoede in Nederland. En ik zit met de energiearmoede van 3 miljard mensen. Buiten Nederland. En die verdienen veel minder dan de Nederlanders. So it wordt een heel ingewikkeld verhaal. So als die energiearmoede in Nederland niet wordt erkend en niet wordt opgelost, dan vergeet het maar dat we kunnen ooit iets oplossen. En dat maakt mij heel erg zenuwachtig hierover. En die andere punt, ik wil even terugkomen bij Mark, omdat in 1990s, het was Naples en Lubbers, die hebben klimaat op de agenda van de wereld gezet. In de Noordwijk-conferentie en in de Hague-conferentie. En zo, het was echt CDA en VVD, die hebben toen de tijd gedacht, nou, wij moeten hieraan iets doen. En Nederland, omdat wij zijn beneden de zeespiegel, wij zijn echt landen die veel kennis kunnen verkopen aan de rest van de wereld. En vanaf die perspectief heb ik het gevoel dat vanaf 2003, 2004 is het een beetje heel erg gezwakt in de Nederlandse situatie. En alleen pas het probleem in Groningen zo erg werd, dat het weer terug op de agenda kwam. Dat is hoe ik het zie en ervaar. Maar misschien, het is blijkbaar dat ook de VVD en CDA kiezen hun filosofie afhankelijk van wie is betrokken met het onderwerp. Als ik heel kort, helemaal mee eens. Het enige verschil met de tijd van Lubbers was dat die grote vraag, het herverdelingsvraagstuk, toen nog niet zo duidelijk op tafel lag als het nu doet. Dus ze konden iets goedkoper dat standpunt innemen dan nu. Dank je, Mark en Joyita. Koen, heb je daar wat aan toe te voegen aan deze? Want anders heb ik nog een vraag voor je. Dan ga ik liever voor de vraag. Wij zijn natuurlijk van de WRR, hè, de Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid. En dan zitten we ook wel eens bij Mark Rutte bijvoorbeeld aan tafel. Stel je voor dat jij op mijn plek zit en je zit met Rutte. Wat ga je hem vragen met betrekking tot klimaatbeleid en klimaatrechtvaardigheid? Van welk punt wil je bij maken en wat moet hij gaan doen? Dan hoop ik ten eerste dat ik beter internet heb. Dat zou zonde zijn, van die 5 minuten die ik met Mark zou hebben dan. Wat een goede vraag. Ik zou denk ik hem vragen hoe hij denkt dat je het best de energietransitie voor Nederland kunt realiseren. Met welke oprechte overtuiging denkt hij Nederland de energietransitie door te loodsen? Ik ben gewoon oprecht heel benieuwd naar het antwoord en onder welke politieke filosofische stroming dat zal vallen. En dan zou ik heel graag met hem willen verkennen hoe dat wel of niet in de realiteit uitpakt voor de Nederlanders. Dus ik zou wel willen proberen om niet politiek te worden, hoe gek het ook klinkt. Maar vooral in oplossingen te denken. Ja. Ik weet niet of dat helemaal de vraag is of helemaal het antwoord is wat je zoekt, maar dat is het eerste wat in me opkomt. Wellicht dat je ook overvallen wordt door de vraag natuurlijk. Ik kom zo nog even terug bij Mark en Joyita, maar ondertussen hebben we nog een vraag van Juanita Hernandez Gons. Een vraag gericht aan allen, denk ik, zegt ze. Hoe staan jullie tegenover de rol van de Europese Unie ten opzichte van het klimaatbeleid van Europese landen en ook niet-Europese landen? Is het behulpzaam of staat het in de weg? Doet de EU naar jullie mening genoeg of te weinig? En om zo nog de kans te geven aan Joyita en Mark, zeg maar een pitch voor Mark te geven, wil ik jullie alle drie vragen om even een kort antwoord te formuleren op de vraag van doet de EU voldoende? Koen.
Zal ik dan beginnen? Dan geef ik de andere sprekers wat tijd. Op het gebied van energiearmoede heeft de EU duidelijke regelgeving en directives. Maakt ook subsidies vrij en geeft ook, terwijl er strengere klimaatdoelen komen, ook meer ruimte voor oplossingen voor die groep. Dus wat mij betreft, als het gaat over energiearmoede, zie ik duidelijk dat de EU een goede rol neemt. Jojita? Ja, ik zie op dit moment de EU als een soort van leider in de wereld. Het is niet helemaal vooruitstreven, maar het is toch de meest consistent in zijn beleid over de laatste 30 jaar. Het had iets meer kunnen pushen. Het had misschien de Doha Amendment iets eerder moeten aannemen, zodat er was meer... de boodschap aan andere landen in de wereld was meer duidelijk, dat de EU zou echt inzetten voor het verminderen van uitstoot, van zijn eigen uitstoot. Maar ik geef de EU een goede plus. Nou, er is hoop. Mooi. Mark? Ja, nee, daar ben ik het helemaal mee eens. De EU dient als vliegwiel waar Nederland inderdaad tientallen jaren geleden het vliegwiel aandreef. En nu gelukkig door het vliegwiel op sleeptouw wordt genomen als Nederland juist wat afremt. Dus nee, ik vind dat de EU wel leiderschap toont in de ambities die het zichzelf stelt. En ik denk toch ook behoorlijk leiderschap. Toch, het is veel te weinig wat de EU op tafel legt aan geld. Maar daar ook relatief dan nog leiderschap in toont. En Mark, ik stelde net de vraag voor de andere Mark. Stel je voor, je zit bij Rutte aan tafel. Wat is jouw pitch? Wat moet hij gaan doen? Ik zou vragen, stel je even voor dat klimaatverandering de coronacrisis is en hoe je die hebt aangepakt, waar miljarden beschikbaar waren om de hele samenleving op sleeptouw en draaiend te houden. En dus ook gewoon regels, dingen voorschrijven. Dus wacht niet met allemaal financiële prikkels of kleine dingen. De klimaattransitie zal nog veel groter zijn. Veel ingrijpender en veel grotere veranderingen zijn nodig dan bij het coronabeleid. Dus je zal even ingrijpend beleid moeten voeren. En dat kon tijdens de coronacrisis. Dan kan het ook zeker. Het zal zelfs minder geld gaan kosten dan de coronacrisis. Maar er staat veel meer op het spel. Ik zit nog heel even te kijken, we gaan bijna afsluiten, maar er is toch nog één vraag binnengekomen van Houri Sahin. En dat gaat over kinderrechten. En vanuit kinderrechten kan je ook nog denken aan toekomstige generaties. En de vraag die Houri stelt is, welke vraag zou het VN Kinderrechtencomité in februari aan Nederland over energiearmoede kunnen stellen? Koen, volgens mij is die voor jou. Excuus, kan je nog één keer de vraag herhalen? Ja, van welke vraag of vragen zou het VN Kinderrechtencomité in februari aan Nederland over energiearmoede kunnen stellen? Dus hoe zijn kinderen gebaat bij het probleem rondom rondom energiearmoede? En hoe kan je kinderrechten gebruiken om dit probleem aan te pakken? Ja, en we weten uit internationaal onderzoek dat kinderen die in energiearmoede leven minder goede schoolprestaties hebben, omdat ze bijvoorbeeld langdurig in de kou moeten leren. En we weten ook dat kinderen astma kunnen krijgen van in een tochtig, vochtig huis wonen. Dus het is van essentieel belang dat kinderen beschermd worden tegen armoede, maar ook energiearmoede. En ik zou dus ook absoluut gaan vragen aan Nederland, hoeveel kinderen hebben er eigenlijk energiearmoede in Nederland? Dat weten we nu niet. En van daaruit kun je daar beleid op maken. Dankjewel. Jojita, aan jou, wat ga jij Mark vragen of wat ga jij hem vertellen? Ik kon eigenlijk de antwoord van Mark Davidson niet
verbeteren. Dat was echt heel goed. Maar ik denk dat ik zou aan hem vragen van... wil je eigenlijk dat het klimaatprobleem mondiaal gezien opgelost wordt? En als je dat wil, dan... hoeveel moet Nederland doen om landen zoals China of India of Brazilië of Kenia, Zuid-Afrika, te overtuigen dat ze moeten meedoen? Vanochtend had ik een les bij Klingendaal voor studenten vanuit Zuid-Afrika en Afrikaanse landen. En die waren echt allemaal van, ja, waarom zou wij iets moeten doen voor klimaat? Iedereen moet toch energie gebruiken. Het was het verhaal van Koen net, dat zij ging echt... beademen. En ik zei steeds tegen hem, maar doe maar thought experiment. Kunnen wij leven zonder fossiele brandstof? Nee, we willen dat thought experiment niet doen. Omdat het is onmogelijk. Het is unreasonable. En zo, ik denk dat in die internationale onderhandelingen, als Nederland, EU en andere landen zeggen tegen ontwikkelingslanden, jullie moeten zo snel het doen. De vraag is, zijn ze in staat? Zijn die regeringen daar echt in staat om iets te doen? En ik ben bang dat wordt heel moeilijk als wij niet kunnen aantonen dat het kan. En dat betekent dat wij moeten laten zien dat wij kunnen heel snel, zonder energiearmoede, zonder problemen te verwekken, dat wij zijn sterk genoeg en dat wij kunnen het probleem in Nederland oplossen redelijk snel. Dan hebben wij een story die overtuigend is voor andere delen van de wereld. Voorbeeld maken, voorbeeld zetten. Ja. Nou, dankjewel. Hiermee komen we ook aan het einde van deze avond, van dit panel. Deze avond werd georganiseerd door het debatcentrum van de UvA, SPUI 25 en de Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid. Dit debat is integraal opgenomen en is waarschijnlijk nog deze week terug te zien op YouTube. De link kan je vinden op YouTube en zal ook op de WRR-website geplaatst worden. Ook die paper van Mark Davidson over verdelende rechtvaardigheid in het klimaatbeleid valt ook te downloaden en te vinden op de WRR-website. En rest mij nu niks meer dan u als kijker en als panellid hartelijk te bedanken voor de interesse en de tijd. Dus Mark, Koen en Jojita, fantastisch, dankjewel. En namens SPUI 25 en de WRR wens ik iedereen een hele fijne avond. En tot ziens. Dag. Tot ziens.